in de huiskamer bij Henk van Broekhoven, oftewel John Spencer. Bestaat John Spencer eigenlijk nog wel? Hij bestaat nog steeds. Ja? De artiest John... Alive and kicking. Ja? Ja, je doet er wel iets rustiger aan tegenwoordig, hè? Heel stuk zelfs. Ja. Maar we treden nog steeds op en we zitten vooral nu in de liedjeschrijverij, zeg maar, Nederlandstalige songs, volksrepertoire, geen pop, maar gewoon gezellige meezingertjes en levensliedjes, zeg maar. En voor een hoop artiesten natuurlijk. Ja, nou, daar komen we straks even op terug. Eens even helemaal terug naar het begin. Want je bent geboren in 1945 in Tilburg. En je stond al heel jong op het podium. Kom je uit een muzikaal nest? Moeder zong en vader ook eigenlijk. Mijn broer een beetje muzikant. En ik heb dan de traditie van de familie een beetje voortgezet, zeg maar. De bekende paplepel. De bekende paplepel. Gitaartje gekregen met mijn 6e verjaardag, geloof ik. Gitaarlesjes gehad, wat akkoordjes leren spelen. En toen met een jongen van school, toen was ik een jaartje of 8, hadden wij een duootje. 2 jongens met de gitaar, zeg maar. En dan speelden we liedjes van de Chico's en van de Kilimanjaro en van die artiesten die in die tijd populair waren, zeg maar. En waar luisterde jij zelf naar in die tijd? Wat heeft jou gevormd? Radio. Ik luisterde vooral naar radio. Er waren programma's met Tom Eriks, Prairie Pioniers, Eddie Christiani. De Chico's natuurlijk aan een eigen programma. Kilimanjaro. Wat ik ook heel aangenaam vond om naar te luisteren was de Dutch Swing College Band. Iets heel anders, maar dat vond ik ook zeer interessant. En toen ik wat jaartje of 13 of zo was, 12, 13, 14 jaar, toen was het vooral Radio Luxemburg, zeg maar, waar die tienerplaatjes op gedraaid werden. En dat was dan s'avonds in bed met een draagbaar radiootje onder de dekens en luisteren, want ik moest eigenlijk slapen. Maar goed, daar kwam er weinig van. En dan luisterden we naar de laatste hits die uit Amerika kwamen. Elvis Presley enzovoort. En ben snel verliefd, maar een vrouw voor het leven die vond ik nog niet. Want steeds was de liefde weer heel snel voorbij. Jo, waar is toch die ene voor mij? Een meisje voor altijd, voor heel mijn leven en niet voor één avond, dat lijkt me zo fijn. Een meisje om altijd alles te geven, een meisje dat altijd bij me wil zijn. Oh, ze moet aan me denken en lief voor me zijn en haar hart aan me schenken, dan voel ik me fijn. Haar liefde me geven, dat staat bovenaan. Nee, dan zal ik mijn leven lang niet van haar gaan. In het leven begrip voor elkaar, om haar alles te geven, verlang ik zo naar. Ook anders steeds trouw zijn in lief en in leed, nou dan lijkt me de kans klein dat ik haar vergeet. Een meisje voor altijd, voor heel mijn leven en niet voor één avond, dat lijkt me zo fijn. Een meisje om altijd alles te geven, een meisje dat altijd bij me wil zijn. Oh, nu ben ik nog eenzaam, nog altijd alleen, maar opeens zal ze daar zijn, ja, mijn nummer 1. Na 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 s'avonds stiekem naar de radio te luisteren en dan dacht je, dat wil ik ook? Het was zo dat in Tilburg met de kermis, dat was het evenement in Tilburg, geen carnaval, maar kermis was het hoogtepunt van het jaar, zeg maar. Dan was er in de metropool, dat was bovenzaal heette dat was de toenmalige Schouwburg, was er altijd een revue. Dus 6 dagen lang en dan kwam Willy Alberti spelen en de Selviera's, Kilimanjaro, Chico's. En dan mocht ik daar gingen wij 2 keer naartoe met mijn ouders en daar mocht ik mee en dat vond ik helemaal geweldig. Ja, artiest zijn, dat was echt het einde voor mij. Ja. Maar dan moet je het ook nog maar even doen, dat het lukt. Ja,
Daar moet je ook een beetje geluk mee hebben. Hè. Laten we eerlijk zijn. Ik stond, ik kan me nog goed herinneren met mijn orkestje. De Dynamic Rockers. Hank Brooklyn en his Dynamic Rockers, om het helemaal officieel te zeggen. Dan stonden wij op het podium. En ik weet nog de eerste avond dat wij dan speelden, live in Tilburg in de Boulevard. Zong ik alleen maar liedjes van Elvis Presley. Iets anders vond ik niet interessant. Dat was het. Elvis was de king, toen al. Voor mij. Ja, de Dynamic Rockers, je noemt ze net al. Dat is eigenlijk de start geweest om het allemaal wat professioneler aan te pakken. Ja, in het begin met ons bandje waren we 7 man. Dat was natuurlijk veel te veel. En dan, als we dan moesten spelen, dan namen de slaggitaristen, die hadden we 3. Ik geloof dat niet, maar het is zo. Die namen dan van thuis de radio mee als versterker. En de bassist en ik dan speelden solo en ik zong erbij. Wij hadden dan van die toeters hangen in de zaal, zoals op wielerwedstrijden. En daar kwam dan onze muziek uit. Dus ja, je kan je voorstellen hoe dat geklonken moet hebben toen. Maar wij vonden het helemaal geweldig. En we hadden volop fans in Tilburg. En als we ergens speelden was het druk. En hoe oud was je toen ongeveer? Ja, volgens mij heb ik dacht in 1959 voor het eerst op het podium gestaan, live. Met dat orkest dan. Dus dan was je nog maar een jaar of 14? Ja, dat was ik, ja. In het zwart, met zwart-witte schoenen, grote kuif. Ja, Elvis, hè. Elvis was de king, de afgod van iedereen. Als de mist gaat komen en de regen stromen en een stormwind waait door de bomen als een koor, dan hoor ik de stem van mijn liefste, het meisje dat ik een jaar geleden verloor. Wel, ik weet het is moeilijk te geloven, het is of ik haar zingen hoor, 's nachts in mijn dromen, door de toppen van de bomen. Zeker schat, waar ik ook ben, jij bent de allermooiste die ik ken. Ik was in Rome en in Parijs, daar bracht Angelica me goed
de allermooiste die ik ken. Ik was in Londen en in L.A. Daar vroeg een mooie lady, ga met me mee. Maar er is er maar één die ik verwen. Jij bent de allermooiste die ik ken. Je hoeft je echt niet druk te maken. Ik volg jou in de woestijn. Ja, ik schreeuw het van de daken. Er is er maar één, er is er maar één voor mij. Ik was in Rio en in Berlijn. Daar werd ik smoor verliefd op een kleine vrouwlijn. Maar het is zeker schat, waar ik op ben. Jij bent de allermooiste die ik ken. Je hoeft je echt niet druk te maken. Ik volg jou in de woestijn. Ja, ik schreeuw het van de daken. Er is er maar één, er is er maar één voor mij. Ik was in Rio en in Berlijn. Daar werd ik smoor verliefd op een kleine vrouwlijn. Maar het is zeker schat, waar ik op ben. Jij bent de allermooiste die ik ken. Jij bent de allermooiste die ik ken. Jij bent de allermooiste die ik ken. President Kennedy's call for a lunar landing. Commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Dat was dan de artiestenkant van jouw leven. Maar daarnaast ben je ook nog DJ geweest. Je hebt nog voor een platenmaatschappij gewerkt. Ja. Dus wel altijd in die muziekwereld altijd blijven in de muziek, zitten. Ja, ik heb dat altijd interessant gevonden. Dus wat je vertelde, ik ben in 1968 met het bandje gestopt. En toen heb ik een aantal jaren toch wel in de Combi-bar in Tilburg, een bekende gelegenheid zeg maar, waar jeugd kwam ook. Daar ben ik discjockey geweest in het weekend, vrijdag, zaterdag, zondag. En van daaruit, toen ik daarmee stopte, werd ik vertegenwoordiger bij een Belgische platenfirma, de firma Monopol, van de heer Lambrechts. En daar heb ik eigenlijk als John Spencer al, mensen in Nederland weten dat waarschijnlijk niet, maar daar heb ik als John Spencer mijn eerste plaatje opgenomen. Dat was dan Engelstalig, een beetje in de stijl van Elvis natuurlijk. Jack Jersey was toen heel populair. In die stijl, zeg maar. En ik schreef dan het merendeel van de songs ook zelf. En ik heb in België 3 keer de BRT Top 30 gehaald met liedjes, Engelstalige liedjes van John Spencer. Dat was dan bij die platenmaatschappij, maar dat was niet je echte officiële werk bij die platenmaatschappij. Ja, ik was vertegenwoordiger in grammofoonplaten. En daarnaast zong ik dan. Ja, precies. Daarnaast is dat John Spencer ontstaan. Ja, precies. Maar je ging met een koffer platen langs de platenzaak. Ja, zo in feite was het zo, ja. En zelf ook steeds lekker muziek blijven maken. Vooral in de rock'n'roll hoek, hè? Dat heeft je nooit losgelaten. Nee, dat klopt. Ik ben ermee opgegroeid en iemand anders groeit nou op mijn housemuziek bijvoorbeeld, of mijn disco. En die vinden dat als ze 20 jaar verder zijn, vinden ze disco interessant, neem ik aan. Bij mij is altijd rock'n'roll blijven hangen, ja. Wie waren jouw grote rock'n'roll helden? Ja, Elvis, Eddie Cochran natuurlijk, Little Richard niet te vergeten, Jerry Lee Lewis. Enfin, de bekende... Alle grote jongens. De grote jongens uit die tijd, ja. Elvis Presley, de allergrootste voor je? In het begin zeker. Later, toen hij in Las Vegas optrad, toen werd het wel erg commercieel, vond ik. Maar dat is eigenlijk al terug te voeren naar 1960. Er bestaan dus 2 opnames van hem. Eén uit 1956 en een later opname uit 1960 van Blue Suede Shoes. En als je die al met elkaar vergelijkt, dus die 56 opname is zoveel beter. Er zit zoveel meer dynamiek in zijn stem. En die 1960 opname, zingt hij beter, maar die sfeer is heel anders. Je maakte me gek, toen ging het fout. Maar ik kan jou toch
voor altijd. Maar jij was niet eerlijk tegen mij. Nee, liefste, jij hebt me steeds bedrogen. Jij maakte me gek. Toen ging het fout. Maar ik kan jou toch niet vergeten. Zie je dan niet? Ik word gek van verdriet. Maar jij wil niets meer van me weten. Jij maakte me gek. Toen ging het fout. Maar ik kan jou toch niet vergeten. Zie je dan niet? Ik word gek van verdriet. Maar jij wil niets meer van me weten. Jij maakte me gek. Dus echt groot fan van de jonge Elvis Presley. Ja, klopt. En op een gegeven moment ben je ook in het land van Elvis gaan kijken. Ja. In Memphis, Ja. bij Graceland. Ja. Hoe was dat? Begin jaren 70, dus hij leefde nog. Ik heb ook foto's gemaakt voor de inrijpoort. Maar ja, je kwam natuurlijk Graceland niet binnen toen. We hebben er wel een paar uur gewacht in de hoop dat hij misschien in zijn auto zou buiten komen en een handtekening zouden kunnen bewachten. Dat is helaas niet gebeurd. Maar daar waren tegenover Graceland waren er wat winkeltjes. Nu is dat nog veel heftiger. Waar je souvenirs kon kopen natuurlijk met de naam Elvis Presley erop. En ja, iedereen doet dat, dus ik vond dat ik dat niet moest doen. En ik heb als souvenir uit Memphis heb ik een telefoonboek meegenomen. Dat was toen een telefooncel vlak bij Graceland. Dat telefoonboek heb ik meegenomen als souvenir van Memphis. Ja, meegenomen zeg je nu, maar je hebt het gewoon gejat. Daar komt het in feite op neer. Ik heb het in ieder geval niet betaald, laat ik het zo zeggen. En toen ik mijn eerste plaatje maakte bij Monopol, Jealous Fool. Ik had geen artiestennaam, dus toen hebben wij in samenspraak met de heer Lambrechts, directeur van Monopol, heb ik 10 namen willekeurig dat telefoonboek gewoon opengeslagen op een bepaalde bladzijde en denk, oh dat is leuk. 10 namen opgeschreven uit dat Memphis telefoonboek. En Lambrechts, de heer Lambrechts, die vond dat John Spencer het beste klonk. En zo ben ik aan die naam gekomen eigenlijk. Maar daar komt de naam John Spencer dus vandaan. En ja, daar is ook het succesverhaal, de glorietijd eigenlijk een beetje begonnen. Want toen kwam je terecht, niet zozeer bij Elvis Presley, maar bij Roy Orbison met Lana. Iemand zei tegen me, Lana vindt men interessant in den landen. Dus toen ben ik Lana op gaan nemen in Tilburg, in de Chateau Studio. En in eerste instantie hadden wij dat, of ik dan, dat gewoon in het Engels opgenomen, ingezongen, zoals Roy Orbison dat. Oh beautiful Lana, I told my mama. Toen werd ik door de drummer eventjes opmerkzaam opgemaakt. Hij zei, ja, dat heeft totaal geen zin om die single zo uit te brengen. Want als mensen Lana willen in het Engels, dan gaan ze niet voor een singeltje van John Spencer naar de winkel, maar dan zullen ze het origineel kopen. Waarom doe je het niet in het Nederlands? Ik had dus nog nooit Nederlands gezongen, dus ja, misschien heb je wel gelijk. Dus we hebben met z'n drieën 's middags nog gauw een tekstje verzonnen. We hadden al een afgemixte band van die Engelse versie. Die hebben we aan de kant geschoven. Ik heb het in het Nederlands ingezongen. En we hebben dat afgemixt en de singeltje kwam uit. Dat werd nogal opgepakt door de piratenzenders. Dat werd ontiegelijk gedraaid. Winkels maakten vertegenwoordigers van platenfirma's daarop opmerkzaam dat dat een hit zou kunnen zijn. En op een gegeven moment ben ik dan bij Phonogram terechtgekomen, bij Philips. En die hebben er echt werk van gemaakt. Ik zat meteen in volle toeren. En we bereikten tipparade, top 40, 2 weken tipparade. Toen de top 40 in bij Veronica. Toen die lijst er nog echt to-date, zeg maar. Toen het nog verkocht werd op de notering bij Veronica. En uiteindelijk in België ook nog in de hitparade gestaan met het Lana. En we hebben bij elkaar 60.000 vinylsingles verkocht. Meeklappen jongens. Niet stil blijven zitten. We maken het gezellig. U mag dansen als u zin daartoe behoeft. Kom!
beautiful Lana, wat heb je gedaan om zomaar te gaan, weg te gaan van mij? Oh, liefst, ik mis je, ik weet je vergist je, kan zo niet leven, kom terug naar mij. Oh la, la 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 la, oh la, la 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 la, oh la la, oh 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 la, oh doe me geen verdriet. Bewegen jongens, kom! Links doet ook mee, hè? Links ook. Oh beautiful Lana, ga bij je vandaan. I love you more, kom terug naar mij. Oh liefste, ik mis je, ik weet je vergist je, kan zo niet leven, kom terug naar mij. Oh la, la la la. En nou jullie met z'n allen. Oh la, la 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 la. Oh la, la la la. Even met z'n allen. Oh la, la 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 la. Oh la, la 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 la. Oh la, la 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 la. Oh la la. Je bent niet meer verliefd op mij. Dat is wat jij me toen zei. Maar ik ben heel mijn leven al bij jou. Want jij bent de vrouw waar ik van hou. Oh Judy, waarom wil jij niet langer bij me blijven, lieve meid? Oh Judy, zei je niet, ik blijf bij jou voor altijd. Mijn liefste, besef je wat je mij hebt aangedaan? Oh Judy, vertel me, waarom ben jij weggegaan? Wat je mij hebt aangedaan. Oh Judy, vertel me, waarom ben jij weggegaan? Oh Judy, vertel me, waarom ben jij weggegaan? Oh Judy, vertel me, waarom ben jij weggegaan? Toen ging er bij jou wel een belletje rinkelen van Nederlandstalige versies van rock'n'roll classics. Dat is het ei van Columbus. Ja, precies. Dus toen heb ik als tweede single hebben we Pretty Woman uitgebracht. Roy Orbison ook, hitje was dat. En toen zijn we van Roy Orbison afgestapt. Toen heb ik steelgitaar en een Glass of Wine, Paul Anka gedaan. Top 40, Major Freeman, Peter Roloff, Yes Tonight, Josephine, enzovoort, enzovoort. En zo ben je eigenlijk al je rock'n'roll helden langs gegaan. Ja, in wezen. Er is een LP John Spencer zingt Elvis, er is een LP John Spencer zingt Buddy Holly. Ja.
Het bleek dus een gouden idee te zijn om dat zo te doen. Tegelijkertijd lijkt het me ook een beperking, want de liedjes zijn er al. Je moet maar net een leuke invalshoek voor een tekst weten, dat de sfeer van het liedje overeind blijft. Hoe puzzelde je dat in elkaar? Ik heb geprobeerd zo'n beetje de originele teksten te volgen. Je kunt natuurlijk, kijk, als Duits is dat wat simpeler. Als je een Duitse tekst hebt, die kun je bijna probleemloos in het Nederlands overzetten. Dan heb je ongeveer dezelfde strekking van de tekst. Engels is natuurlijk wat anders. Maar toch geprobeerd om een beetje de tekst aan te houden die oorspronkelijk was. En wat ik vooral heel belangrijk vond, de sfeer van de opnames, mijn opnames, ondanks dat het met modernere apparatuur gebeurde en met jonge muzikanten, zeg maar, heb ik altijd geprobeerd, sterker nog, ik vond dat een must, die sfeer van toen, van de originele opname, te houden, dan wel zo veel mogelijk te benaderen. Dat vond ik uitermate belangrijk. Er zijn 3 stappen naar de hemel. Dus luister, dan zul je het wel zien. Misschien klinkt het wel raar, het is simpel, maar echt waar. Geloof me, want de hemel is dichtbij. Stap 1, je ziet een mooie vrouw. Stap 2, je zegt ik hou van jou. Stap 3, ze blijft voor altijd bij je. Ja, dat is echt de hemel voor mij. De deuren van de hemel, die staan open. Voor ieder die het geloven wil. En ben je van je stuk en zoek je het geluk. Luister, want de hemel is dichtbij. Stap 1, je ziet een mooie vrouw. Stap 2, je zegt ik hou van jou. Stap 3, ze blijft voor altijd bij je. Ja, dat is echt de hemel voor mij. Ja, geloof me, want de hemel is dichtbij. Opvolle toeren, Nederland Muziekland. Je hebt er heel vaak in gestaan. Dat waren echt instituten op de Nederlandse televisie. Ja, hoe ging het daaraan toe? Dat was gezellig onder elkaar. Ik bedoel, een pintje drinken van tevoren, je wat moet indrinken, want ik was altijd ontzettend zenuwachtig als ik daar een opname had. Ja, je staat er in de sporthal waar enige duizenden mensen zitten. Dus ik was altijd zenuwachtig, maar ik kon enorm goed overweg met andere artiesten en dat was oude jongens krentenbrood eigenlijk. Ja. Zijn er wel eens bijzondere dingen gebeurd? Op volle toeren, dat... Nee, niet dat ik me kan herinneren. Ik speelde wel een keer in Borger. In een dorpsdiscotheek, als ik het zo mag zeggen. Dat was een gemeenschapshuis en dan zondags hielden ze daar disco in met de gekleurde lampen en zo. Dat was een echte ouderwetse zaal, dus met een hoog podium. En dan moest je ook een trapje af op het podium, daar kon je je verkleden. En dat was nog in de tijd dat ik nogal actie had op het podium. En ik spring daar omhoog en ik scheur van voor tot achter. Dat was mijn leren broekenperiode, van voor tot achter uit mijn broek. Dat was echt niet normaal. Dus ik had eerst niet in de gaten. Dus een lach in de zaal natuurlijk. En toen dacht ik, wow, wat hoor ik zeg. Jongens, ogenblik pauze, even andere broek. Ik ben over 2 minuten terug en we zijn verder gegaan met het optreden. Wat ik ook een keer meegemaakt heb, maar ik weet even niet meer waar dat was. Ook in een
een soort gemeenschapshuis, patronaat. Daar was op het podium waar de souffleur zat, weet je wel. En daar hadden ze wat plankjes over gelegd, dat is hetzelfde verhaal. En ik val zo door die planken en ik zat met mijn hoofd al net. Ik zag haar in een discotheek, oh Mona. Ik was meteen compleet van streek, oh Mona. Ze stond te dansen op de vloer, oh Mona. De hele tent in rep en roer, oh Mona, jij bent mijn ideaal. Oh Mona, jij bent het mooist van allemaal. Ja, mijn hart staat in vuur en vlam. Ja, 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 ja. Ze is met mij naar huis gegaan, oh Mona. Daar hebben wij ons laten gaan, oh Mona. We waren dronken van geluk, oh Mona. Ik voelde me net lucky luck, oh Mona, jij bent mijn ideaal. Oh Mona, jij bent het mooist van allemaal. Ja, mijn hart staat in vuur en vlam. Ja, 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 ja. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Oh Mona, jij bent mijn ideaal. Oh Mona, jij bent het mooist van allemaal. Ja, mijn hart staat in vuur en vlam. Ja, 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 ja. Ik zag haar in een discotheek, oh Mona. Ik was meteen compleet van streek, oh Mona. Ze stond te dansen op de vloer, oh Mona. De hele tent in rep en roer, oh Mona, jij bent mijn ideaal. Oh Mona, jij bent het mooist van allemaal. Ja, mijn hart staat in vuur en vlam. Ja, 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 ja. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Toen brak er echt een gouden periode aan. Want je kon op volle toeren of Nederland Muziekland niet aanzetten of je zat er wel in. Het werd echt een groot succes in heel Nederland. Klopt, heel veel optredens gedaan natuurlijk, in de landen, ook in België trouwens. Gouden tijden? Dat was een gouden tijd, ja. Dat was de tijd nog als je dan niet alleen ik, maar gewoon niet, als jij in volle tour had gezeten. Dat was de tijd dat er gewoon in die week, die vertegenwoordigers, die wisten dan, vrijdags werd dat uitgezonden, primetime. En dat was de week ervoor opgenomen. Die wisten al welke artiesten erin zaten van hun firma. Die platen werden aangeboden bij die handelaren. En in zo'n week werden er tussen de 3.000 en de 5.000 singeltjes gewoon verkocht, omdat je in volle toeren zat. Kun je je tegenwoordig niks meer bij voorstellen. Als je nou 5.000 singles verkoopt, sta je 6 weken nummer 1 geloof ik. Want hoe kijk jij daarnaar als man, als senior die glorietijd heeft meegemaakt? Als je nu kijkt naar de muziekwereld, doet dat pijn? Nee, kijk, het is modern. Je hebt computers, je hebt wat aan iPads, iPhones, weet ik wat. Downloaden gebeurt. Ja, het is niet anders. Het is de moderne tijd. Ik bedoel, je kunt wel denken van potverdorie.
we verkopen niks, maar het is niet interessant meer. Dat is natuurlijk niet waar. Dat is maar ten dele waar. Ook die downloads, als dat officieel gebeurt, daar wordt voor betaald. Dus je hebt toch een bepaalde inkomsten. Kijk, in mijn tijd was het zo... dan had je een groepje artiesten waar ik dan bij hoorde. Annie Jansen, Mieke, Frankie Mirella enzovoort enzovoort. Als de ene artiest niet kon, dan werd de andere gebeld. Tegenwoordig is dat wat anders. Je hebt natuurlijk die middenklasse artiesten, die is er bijna niet meer. Je hebt lokaal talent. Hier in Tilburg, vlak in de buurt, er zijn misschien wel 30 zangers en zangeressen. Vroeger bestond dat gewoon niet. Nu heb je een paar toppers. En dan die middenklasse is er in feite veel minder dan in mijn tijd. En je hebt nu die regionale en lokale fenomenen. En dat is veranderd en dat is nou helemaal niet anders. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ja, hier in Brabant blijf ik mijn eigen uit. Hier valt van alles elke dag weer te beleven. Ik blijf voor altijd hier, dus neem ik dat besluit. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ik zou niet kennen wennen boven de rivier. Mijn ziel en zaligheid blijft hier voor altijd liggen. Mijn leven lang is Brabant mijn plezier. Hier in Brabant zit het dicht bij andere landen, zoals Duitsland, Luxemburg en België. Ja, één ding dat is zeker, ik ga ook weer naar huis. Want hier in Brabant voel ik mijn eigen thuis. Want hier in Brabant voel ik mijn eigen thuis. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ja, hier in Brabant blijf ik mijn eigen uit. Hier valt van alles elke dag weer te beleven. Ik blijf voor altijd hier, dus neem ik dat besluit. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ik zou niet kennen wennen boven de rivier. Mijn ziel en zaligheid blijft hier voor altijd liggen. Mijn leven lang is Brabant mijn plezier. Ja, eeuwenlang kwamen hier bekende mensen. Karel de Grote en ook Napoleon. En oude ambachten die kenden hier bekijken. Op een zondag bij mooi weer in de zon. Op een zondag bij mooi weer in de zon. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ja, hier in Brabant blijf ik mijn eigen uit. Hier valt van alles elke dag weer te beleven. Ik blijf voor altijd hier, dus neem ik dat besluit. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ik zou niet kennen wennen boven de rivier. Mijn ziel en zaligheid blijft hier voor altijd liggen. Mijn leven lang is Brabant mijn plezier. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ja, hier in Brabant leef ik mijn eigen uit. Hier valt van alles elke dag weer te beleven. Ik blijf voor altijd hier, dus neem ik dat besluit. In deze provincie wil ik voor altijd wonen. Ik zou niet kennen wennen boven de rivier. Mijn ziel en zaligheid blijft hier voor altijd liggen. Mijn leven lang is Brabant mijn plezier. Mijn ziel en zaligheid blijft hier voor altijd liggen. Mijn leven lang is Brabant mijn plezier.
je nu wel? Hier sta ik in het discolicht, te dansen, het is toch geen gezicht. Ik voel me echt een stommeling, en dat enkel voor dat ene ding. Wat sta ik hier nog gek te doen? Misschien krijg ik alleen een zoen. Ik vind dit een enorme klus, het lijkt hier wel een circus. Wil je niet, of wil je wel? Zeg jij ja, of blijf je liever nog vrijgezel? Ik ga mijn kansen wagen, want het is een spel. Wil je nu niet, of wil je nu wel? Ik blijf vanavond bij mijn keus, dit lijkt me echt wel serieus. We gaan meteen de dansvloer op, de hele tent gaat op zijn kop. Ik in mijn gele discopak, die broek die zit toch veel te strak. Ik lijk wel een kanariepiet, ik snap niet wat ze in me ziet. Wil je niet, of wil je wel? Zeg jij ja, of blijf je liever nog vrijgezel? Ik ga mijn kansen wagen, want het is een spel. Wil je nu niet, of wil je nu wel? De hele tent gaat op zijn kop. Wil je niet, of wil je wel? En zeg jij ja, of blijf je liever nog vrijgezel? Ik ga mijn kansen wagen, want het is een spel. Wil je nu niet, of wil je nu wel? Ik ga mijn kansen wagen, want het is een spel. Wil je nu niet, of wil je nu wel? Daar speel je ook wel op in, op die veranderende muziekwereld van nu. Want je bent nu vooral achter de scherm actief. Ja, ik heb veel geproduceerd. Dat is nu een heel stuk minder, moet ik zeggen. Maar ik schrijf wel heel veel liedjes voor iedereen die het wil eigenlijk. Dus als mensen Nederlandstalig repertoire zoeken, volks, commercieel repertoire. Ik begeef me niet in de pophoek. Maar wel lekkere liedjes, meezingertjes, levensliedjes. Dan kan men bij mij terecht, ja, wie het ook is. En dat gaat eigenlijk nog steeds heel goed. Want nou, je hebt dingen gedaan met het Holland Duo, heel succesvol. Nou, meer recent nog bijvoorbeeld Stef Eckel met Hopeloos. Rob Zoren, Alles wat je vraagt. Hoe heet die? Jacques Herp. Ik heb de zomer meegebracht. Corrie, 1000 maal, de voorlaatste single. Dat was een liedje van mij. Nu Henk Bernard. Dan ga je maar staan, top 100. Is van mijn hand. Maar ook voor lokale artiesten hoor. Als die mensen interesse hebben in een liedje en ze geven een beetje aan waar het over moet gaan en wat voor soort tempo het moet hebben, dan ben ik bereid om me daar op te storten. Dus je bent echt gewoon een liedjesfabriek tegenwoordig? In feite wel, ja. Hoe gaat dat proces als een artiest jou belt, ik heb een liedje nodig? In het verleden schreef ik dan iets waarvan ik dacht dat het interessant was. Dat werkte niet altijd. Die mensen hadden dan toch, bleken dan toch bepaalde ideeën te hebben over, moet het een tangootje zijn, een foxtrot, een walsje, een tekst over dat of daar kun je daar. Dus ik laat ze nu aangeven wat voor tempo het moet zijn. En wat ze leuk zouden vinden, wat voor tekst het zou moeten zijn. Positief, negatief, smart lab, après-ski, enzovoort, enzovoort. En ja, van de 10 keer, 9 keer in de roos, zeg maar. Zit
je met problemen en je weet niet wat te doen? Bel maar bij me aan en dan zal ik open doen, want ik help. Zoveel als ik kan, ja ik help. Want dan ben ik je man, kun je het zelf niet aan. Klop dan bij me aan, want ik help. Je hoeft je niet te schamen als ik iets voor jou kan doen. Je hoeft het maar te vragen, maar ik kan geen wonderen doen, want ik help. Zoveel als ik kan, ja ik help. Want dan ben ik je man, kun je het zelf niet aan. Klop dan bij me aan, want ik help. Ik zal je altijd helpen en dat weet je, want ik zie je nog graag. Yeah. Ik hoop dat jij terugkomt, maar je weet, ik loop je niet achterna. Niet achterna. Zit je met een burn-out, ja wat er ook mag zijn, bel me even op en ik zal er voor je zijn, want ik help. Zoveel als ik kan, ja ik help. Want dan ben ik je man, kun je het zelf niet aan. Klop dan bij me aan, want ik help. Ik zal je altijd helpen en dat weet je, want ik zie je nog graag. Ik hoop dat jij terugkomt, maar je weet, ik loop je niet achterna. Niet achterna. Dus zit je met problemen en je weet niet wat te doen, bel maar bij me aan en dan zal ik open doen, want ik help. Zoveel als ik kan, ja ik help. Want dan ben ik je man, kun je het zelf niet aan. Klop dan bij me aan, want ik help. Als we nou zo de hele carrière eens een beetje overzien. We hebben hier een deel van jouw oeuvre op tafel liggen. Nog niet eens alles, want zoveel is het, maar dit konden we kwijt. Als je dat dan zo bekijkt, denk je dan ook wel eens bij jezelf, ik had toch nog wel graag dit of ik had nog wel graag dat? Nou, ik zo eens langs die LP's kijk. Ik bedoel, Buddy Holly, er is, weet ik eigenlijk niet eens of daar een LP van geweest is, maar inderdaad, ik ben bekend geworden met Roy Orbison natuurlijk, te imiteren of te vertalen, zeg maar. En er ontbreekt een Roy Orbison LP eigenlijk, CD. Daar ligt nog wel een taak misschien. Daar ligt misschien nog wel een taak, ja. Ik heb er eigenlijk nooit zo bij stilgestaan, maar inderdaad. Ik heb natuurlijk al een aantal stukken opgenomen van Roy Orbison, een stuk of 5 geloof ik. Dus nog 7 erbij en we hebben een compleet album. Misschien moet ik dat eens doen, ja. Ja, waarom niet? Als je nu zo al die LP's bekijkt die hier liggen, wat voor gevoel geeft dat? Welke artiest kan zeggen dat hij zoveel gemaakt heeft en dan nog succes heeft gehad ook, laten we eerlijk zijn. Deze LP bijvoorbeeld heeft nummer 2 bij Veronica gestaan. Daar heb ik een gouden plak van. Er zijn er meer dan 50.000 van verkocht. Die Elvis LP zaten we bijna aan goud, zijn er 45.000 van verkocht. Dat zijn aantallen, dat kun je niet meer voorstellen tegenwoordig. Dat zijn aantallen, dat is ongelooflijk. Holland Duo bijvoorbeeld, de derde LP, de laatste LP waar Marianne Weber op meegedaan heeft. Goud. Zijn 60.000 stuks van verkocht. Ik heb met Tielman Brothers opgenomen. Met Andy en zijn 2 broers zitten er maar bij trouwens. Want Ponton was er toen uit. Ik heb Hello Good Morning, Nick McKenzie. Dat kent toch heel Nederland, dat liedje. Dat is een liedje van jou, hè? Dat is een liedje van mijn hand, tekst en muziek, plus de productie. Dat hebben we in Duitsland meer dan 1 miljoen keer verkocht. Dat liedje, niet de plaat van Nick McKenzie moet ik erbij vertellen. 150.000 keer. Maar James Last, dat bleek een strikt danstempo te zijn. Qua foxtrot en precies een intro, zoals dat voor dansscholen interessant was. Daar heb ik eerlijk gezegd nooit bij stilgestaan, daar heeft niemand ooit aan gedacht. Maar dat bleek zo te zijn. Dus daar staat bij al die dansorkesten in Duitsland, James Last en Günther Norris en Max Greger, noem ze maar op, die hebben dat opgenomen op een LP. Dus dat liedje
Hello Good Morning is meer dan 1 miljoen keer verkocht. Heb ik het alleen over Duitsland. Het is in Duits vertaald, in het Zweeds, in het Noors, Italiaans, in het Frans. Dat was echt een enorm succes, ja. Ik voel me happy als ik op de bühne sta en alles om me heen even vergeet. En als ik dan na afloop weer naar huis toe ga, dan is er één ding dat ik zeker weet. Dan is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Want 's morgens vroeg tot 's avonds, ja tot midden in de nacht. Dat is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Wat zou er nou nog mooier kunnen zijn? Swingen als een trein. Muziek, dat doe ik al mijn hele leven lang. Daar laat ik alles wat ik heb voor staan. Ik zit niet stil als ik een gouden ouwe hoor. En als je vraagt waar komt dat nu vandaan, dan is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Want 's morgens vroeg tot 's avonds, ja tot midden in de nacht. Dat is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Wat zou er nou nog mooier kunnen zijn? Swingen als een trein. Jukebox met oude platen, dan is het elke avond feest. Dan is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Want 's morgens vroeg tot 's avonds, ja tot midden in de nacht. Dat is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Wat zou er nou nog mooier kunnen zijn? Swingen als een trein. Dan is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Want 's morgens vroeg tot 's avonds, ja tot midden in de nacht. Dat is dat rock and roll gevoel, dat rock and roll gevoel. Wat zou er nou nog mooier kunnen zijn? Swingen als een trein.